De groene sector groeit en wordt steeds belangrijker. Daarom zoeken we jong talent. Talenten zoals deze mensen. Ik ben Niels Huibrechts. Ik werk hier bij Boomkwekerij Huibrechts. Ik ben net van de middelbare school af en ik ga volgend jaar beginnen aan de HAS. Dan wil ik de opleiding tuin en akkerbouw gaan volgen. Ik ben Robbie Roelands. Ik ben 25 jaar oud en ik werk bij Roelands Boomkwekerij. Ik heb op het Prestatuincollege in Breda gezeten. Daar heb ik de opleiding plantteelt gedaan richting de boomkwekerij. En dat heb ik met succes afgerond. Ik ben Mart van Gaal, ik ben 18 jaar. Ik werk bij Van der Pel tuinplanten. Ik zit één dag in de week op school en dan werk ik 5 dagen per week hier. Nou ja, de boomkwekerijsector is ook heel innovatief. Heel veel wordt gemechaniseerd tegenwoordig. Wij rooien alles machinaal en brengen alles naar binnen, zodat je binnen gewoon lekker recht kunt blijven staan en alles netjes kunt sorteren. Je hebt tegenwoordig GPS-gestuurde tractors, waardoor dat je met minder arbeid kun je eigenlijk hetzelfde doen. Het zorgt voor heel veel biodiversiteit, omdat er allerlei vogels en allerlei bessen komen eraan als je verschillende planten plant. Het is niet alleen mooi, maar het heeft echt een positief effect op het milieu. Onze producten vind je het meeste binnen gemeentes. Daar wordt het heel vaak gebruikt als haren. En dan zie je meestal van, hey, die hebben wij gekweekt of die komen ook van ons af. En dat, ja, dat is ook altijd wel leuk om te zien, ja. Dat je dan het product in de winkel ziet staan. Ik werk hier nu een paar jaar. En ik vind het gewoon heel leuk om op de boomkwekerij te werken. Het mooiste van de boomkwekerij vind ik wel, je ziet natuurlijk ook wat je doet. Je ziet die planten mooi worden. Als je goed werk doet, worden planten mooier. Het buitenwerken, het buiten zijn en je werkt met natuurlijke en groene producten. Dus ja, altijd leuk. Het is heel afwisselend, want ik doe eigenlijk van alles binnen het bedrijf. Zowel op kantoor als buiten op de kwekerij. Gewoon echt iedere dag is iets anders. Je weet nooit wat de dag brengt. Ik zou zeggen, groen zeker doen. Groen zeker doen. Ik zou zeggen, groen zeker doen. Heb jij groene vingers? Kies dan voor een opleiding in het groen. Kijk op groenzekerdoen.nl voor meer informatie.